Spietha van het memwezen, maar net van het hebben van ben. Dat is het grote taboe achter het vrij, voor mij nog onbekende fenomeen van speedmem. Vreed je het stik krijgt de safvolle van waarom in première in de Harmonie in Ljouw. Het is een uitdaging voor Pier 21, waarbij ze ook bij de Lietse dwarpsuzendeel gaan met dit verhaal dus. Maar net alleen nog dit verhaal gaat over familieomstandigheden in de breedste zin van het woord. Aan tafel zakelijk directeur Maaike Bekkers, welkom. Regisseur Mara van Vlijmen, ook welkom. En acteur Benno Veenstra. En Benno, dat is een van de acteurs die eigenlijk in die rol zit. Hè? Dat is maar die zus aan het praten. Is misschien even uitlezen hoe dat er dan ongeveer uitziet, wat je hem doet op het podium? Ja, zeker. Het begint eigenlijk heel erg toevallig. Ik zit midden in de voorbereidingen van een kerstmusical op de basisschool. Ik regisseer dat in de voorstelling. En Anna is mijn zus, die speelt mijn zus en zij helpt mij. Anna Raadsveld is dat? Exact, ja. Met papier-maché, beestenhoofden heeft zij in elkaar gezet voor de kinderen. En zitten er dan bij die bij zitten op squalles, is maar? Dus die... Maar er zit niemand zit erbij. Nee, dat ben je een B&B, maar die Christmusical is van die band die het op squalles zit. Ja, correct. Oké, ja. Ja, zeker. En van die zus in het stik? Ja. Had die ook band op squallen? Niet in de kindermusical. Tenminste, niet dat ik weet in de kindermusical. Maar zij helpt mij. Ja. Ik heb haar gevraagd. We wonen op hetzelfde dorp. Dus, herkenbaar fenomeen, denk ik, van volle ouders. Ja, precies. Ja, je moet wat. En alle beetjes helpen. Dus zij kon knutselen. En zo, ja, dat ontvouwt zich eigenlijk tot een tragicomisch drama. En wanneer komt het thema speedmem dan naar boven? Vrij snel. Zij komt erachter dat zij zwanger is in de voorstelling. En dat is voor haar niet zo leuk als dat het voor heel veel mensen wel is, zeg maar. Als ze dat te horen krijgen, te zien krijgen, zo'n positief zwangerschapstestje. Ja, zij vindt het leuk. Misschien even naar Dijta, Maaike, want Ali Zielstra heeft dit skreun. Actrice, maar dus schreeuwer van Stikken. En die heeft het eigenlijk een beetje uit een idee wat bij iemand die op het kantoor van we moeten wat maar bij of mijn jonge ouders van. En hoe kom je dan op zo'n thema? Hoe is dat going? Wist je dat? Ik weet dat wij hebben heel bewust Ali vregen om je om de slag te gaan. Want ouderskip is als thema zo breed, dan ga je net meteen een goed theaterstuk. En juist Ali als jonge vrouw nog geen bijen ze stond in Tosken hierin. En zij is heel erg vanuit haar eigen situatie thinking van wat ik wil bijen, maar waarom wil ik eigenlijk bijen? Is dat omdat ik dat wil of omdat het van me verwachten wordt? Je dan wel van als je het net door krijg je er spiet van. En zij is dus heel erg trok in denken van maar zo het genoegestelde dan ik weer wijzen. Als je het wil doen, kun je daar dan ik spiet van krijgen. Dus zij is ik heel veel lezen en ze is zet maar heel veel mensen ik praat, ik een oproep die op social media van dus mijn ouders in alle soorten en maten of mensen die het graag bij hem willen, maar ze op wat voor reden dan ik net krijgen kunnen. En zo kwam ze dus op het fenomeen speedmem uit, wat dus een enorm taboe is, maar wat ik heel veel, het is eigenlijk nog heel onbekend, maar er is een boek geschreven door een Israëlische schreeuwster. En daar kwam hele heftige reacties op. Dus dat beeld van de vrouw als mem. En als er dus een oorbeeldje in oorses van ik viel mij net goed in de rol van mem. Dat is blijkbaar helemaal net verenigbaar met het beeld wat wij van mensen hebben. Dus daar ziet voor alimenteren van maar dit is nieuwsgierig. En dit is iets wat net verteld wordt, wat we vertellen weer de mat. Wat vielen speedmem? Die vielen zich net goed of net thuis in de rol van mem. Dus ze houden enorm vol van hun bijen. Ja. En dat is het lastige ervan, of paradoxale doen. Maar de rol van mem, dus het altijd beschikbaar wijzen, het zwargzaam wijzen, dat het van je verwachten wordt, daar vielen ze zich, gemiddeld ingevangen. Maar er zit dus niks te krijgen. Ze wil net dat die banden net meer binnen, maar ze wil die rol van mem net meer hebben. Maar als ze waarom koenen in de tiert, dan? Ik ken net vaak de gemiddelde speedmem spreken natuurlijk. Ja, maar de heeft er wel dingen hoe lezen. En er is ook een hele mooie documentaire op volgens mij NPO 3, Spijtmoeders. En daarin dus vaak, dan hiek het net in. Er bin vrouwen die er echt zeggen van, dan hiek het net in. Ja.
Ja, dat ik toch even naar Mara, want jij spreekt geen Fries. Dus we gaan het nu eventjes Nederlands doen. Nee, Ja. geeft niks helemaal. Ik ben al heel blij dat ik het steeds beter kan verstaan. Maar jij bent Dat ik aan het leren ben. Want jij doet regie op heel veel plekken in het land. Volgens mij Zuidelijk Toneel ook, begrijp ik dat goed? Of was dat... Nee, niet Zuidelijk Toneel. Oh, dan ben ik daar mee in de war met een andere. Ja, daar heb ik iets anders gelezen. Heel veel verschillende groepen doe ik regie. Maar waarom sloeg jij aan op dit thema? Als regisseur? Ali was bij mij thuis geweest en we hadden een heel boeiend gesprek over, waarbij er heel veel herkenningspunten waren voor mij. Want je bent moeder? Ja, ik ben zelf moeder van 2 kinderen, 11 en 13. En ik herken me niet in dit spijtmoederschap, want juist die rol van moeder is iets waar ik ontzettend blij en dankbaar voor ben. Dus dat niet, maar er zitten zoveel thema's in. Eigenlijk, dus er zit ook een zin in het toneelstuk van... het is allemaal een toneelstuk, zegt de rol die Anna speelt. En ik haat deze rol. Dus die rol die wij spelen als moeder en als vader... en als man en als vrouw... en vooral de bijbehorende verwachtingen... daar hadden Ali en ik al heel snel een heel diepgaand gesprek over. Van, ja, dat ervaar ik zelf ook in mijn leven... dat die verwachtingen zoveel hoger zijn bij moeders dan bij vaders. Eigenlijk vooral in de opofferingsgezindheid, weet je wat jij net al een beetje zei. Zo van dat er toch verwacht wordt als je kind ziek is... dat de moeder eerst gebeld wordt omdat die er op stel en sprong komt halen. Niet altijd, hè, maar vaak toch zo. De verschoontafels bij de moeders op het toilet, dat soort dingen. Heel veel van mijn vriendinnen en kennissen zijn allemaal minder gaan werken... en de vaders niet, na de geboorte van een kind. Dat zijn toch dingen die echt gewoon maatschappelijk... door de maatschappelijke verwachtingen nog zo zijn. Ja, want er zijn waarschijnlijk ook wel spijtvaders. Ja. En dat zijn misschien afwezige vaders. Bedoelen jullie dat dan? Nou, en dat vinden we dan vrij normaal, dat die er dan niet zijn? Of veel werken? Of... Kijk, het is natuurlijk genuanceerd. Het is niet altijd zo. Maar toch denk ik nog steeds dat als een vader een gezin verlaat bijvoorbeeld... is dat een hufter en een lul. Maar dat is niet zo erg als een moeder die een gezin zou verlaten. Dat is echt een ontaard mens. En hoor je dat dan ook minder vaak, dat gebeurt? Ja, dat denk ik wel, ja. Maar het gaat mij dus meer over die verwachtingen. En ook andersom. Bijvoorbeeld dat Benno's rol zegt... heel mooi. Elke keer als ik een babytje zie, dan ontploft er iets in mijn buik. Dan wil ik ervoor zorgen. Ik voel het gewoon fysiek. Ja, dat is voor het eerst dat ik dat een man op het toneel heb horen zeggen eigenlijk. En dat is natuurlijk ook een soort vooroordeel. Mannen kunnen dat juist heel erg ook hebben, dat zorgzame. En dat wil ik trouwens ook nog even zeggen persoonlijk. Het gaat natuurlijk ook over wensouders, niet alleen over spijtmoeders. Wilde ik heel graag kinderen. Echt heel, heel, heel graag. En dat lukte toen niet. Dus toen bleek ik PCOS te hebben. Dat zal ik niet over uitweiden, maar dan kan je dus moeilijker zwanger raken. En toen heb ik echt 1,5 jaar dus gevoeld dat het niet lukte om zwanger te raken. Gelukkig wel gelukt. Dat is voor andere vrouwen ook niet zo natuurlijk. Maar in ieder geval dus dat gevoel van heel, heel, heel erg verlangen naar het willen zorgen voor een babytje en dat niet lukt. Daar kon ik me ook heel erg mee identificeren. En dat is de rol die Benno vertegenwoordigt in het stuk. Want jullie behandelen dus best wel heel verschillende thema's. Spijtmoeders, wensmoeders. Ja. Ik hoorde ook opa's en oma's. Alles komt voorbij. Maar hoe vang je dat dan in een stuk, in een verhaal? Ja. Want heel veel verschillende verhalen vertellen is lastig. Ja. Voor een toneelvoorstelling? Ja, goeie vraag. Dat heeft Ali dus heel erg goed gedaan, vind ik. Want ik begon al net over... Ik viel zo op die zin... ik haat deze rol. En dat zit ook heel erg in de voorstelling. Dus die broer en die zus... die komen dus in een gesprek terecht daarover. En vervolgens gaan ze ook rollen spelen. Dus ze gaan hun moeder spelen, dat ze gaan naspelen, dat ze het aan hun moeder gaan vertellen. Dus er zit ook een rollenspel in het stuk. 3 rollen spelen eigenlijk, ja. Waardoor het ook weer heel speels wordt en grappig. Ja, dus tragicomisch. Tragicomisch. Ja, want voordat we het want we gaan straks nog wat dieper in op de voorstelling. Dat stuk spijtmoeders, hè, want dat roept natuurlijk wel wat op. Hè, dat is een taboe. We hebben ook gesproken met een psycholoog, Irma van Stijn. Ja. Want dat is het probleem. Als je dus die oproep doet, wie is een spijtmoeder? Nou, ook in de documentaire, niemand wilde echt in beeld om dat te vertellen. Ja. Irma van Stijn spreekt dus
die moeders. En heeft ook wel een verklaring om waarom dat misschien nu wat meer voorkomt. Daar kunnen we nu naar luisteren. Dat heeft ook een beetje met social media te maken. Alles is mooi, prachtig en groots. En geeft een soort instant geluk. En een kindje erbij zou een soort instant geluk moeten geven. Hè. Dat is ook iets prachtigs, vind ik zelf ook. Ja. Maar dat daar bikkelen bij hoort en een tijdje jezelf op de tweede plaats zetten. En dat wat je zo graag wilde, carrière, reizen, de vrouw die je eigenlijk voor jezelf graag wilde zijn, dat gaat een tijdje echt een beetje minder. Je zult echt moeten doorzetten, moeten bikkelen. Dus de verwachtingen zijn niet reëel. Wat we ook tegenwoordig niet meer zo goed kunnen, is snappen dat bij alle dit soort grote dingen ook pijn en ellende en weerstand hoort. En dan kan je best wel spijt hebben van dit soort keuzes. Irma van Stijn, haar volledige verhaal is Tiern Entesjen in een reportage Mandy van Wendy kennen, die oerek dit stuk, die het bij hem west. Ja, zij zegt het is soms gone bikkely en dat is deze generatie misschien wel net wend. Dat je dingen litten matten. Is dat lul je hem dat? Is dat een goede verklaring? Ik weet net of het een kwestie van gewenning is, maar wel dat de verwachtingen grut binnen. Als ik naar mezelf zeg, dan denk ik, ek mem, ja, het ben je nog wat lietser, fjouwer en een heel eer. Dan denk ik, ja, ik had mem erbij, maar de rest moest ik blijven doen. Dus zakelijk lieden van Pier in. Nou, ja. Dat zeg ik net samen wat. Nou ja, bijvoorbeeld. Ja. Dus het is alsof er dan alles... Het zit echt op die verwachtingen. Van, oké, ik moet wel werkje blijven. Ik moet wel een goede mem wezen. Ik moet echt nog wat... mijn oudste giet nou, dan krijg ik nog squallen. Dus ik viel me nou al schuldig dat ik nog niks dien heb op squallen. Terwijl ze zitten nog maar een paar mannen. Dat ik even koffie schenken of pannenkoeken bakken. Dus er is het idee, ik moet alles wel doen. Want oors dan is het net goed genoeg. Dus het is echt... Hoe houdt dat vol, die druk? Nou, ik kan nog wat je mezelf zeggen van, nou ja, ik heb dus nog niks dien op squallen, maar ik viel het wel, maar ik heb nog net dien. Er moest ergens wel keuzes maken. En het zit natuurlijk heel erg in die relatie, dat ik echt dingen wat die dost. Maar het is ik wel echt een zelf opgelegd verwachting. Ik van mezelf. Maar die heb ik zelf natuurlijk net betocht. Dus er zit natuurlijk heel erg sociale druk op. En het is eigenlijk wel een gevecht met mezelf zo nou en dan. Dan denk je, ja, oké, ik ken het net al jaar. Accepteer het ik gewoon. En ik doe mijn best. Dus dat wordt een soort mantra. Dan heeft dus misschien speed van het leven was het even net lijst. Of speed, misschien wat verdriet. Of dat denkt van, nou, dat hier oorskin, maar net speed van het memwezen. Dus. Nee, in ieder geval klinkt net zo. Nee. Maar ik wil eens staat in de voorstelling zitten. Ik wil eens even voort en onlinnig wezen. Maar ik denk dat ik dan nog 2 dagen word. Denk ik wil nou ook heel graag wel weer. Dat juist een soort. Hey Benno, daar zie je een beetje nee te knikken. Maar ik weet net of dit mijn verklaring is. Nee, zeker niet. Ik ben het er niet mee eens. Nee, hè? Nee, zeker niet. Maar dat komt ook omdat het is mijn stelligste overtuiging dat mijn generatie is vanaf de basisschool wordt opgevoed met kritisch denken. Wat is die generatie? Zit in de Gen... wat is het? Gen wat, wist u? Gen X, Gen Z. Ik weet dat niet. Millennial. Millennial, waar wist u? 1993. Wat is dat? Nou, dat is al gehoord naar Millennial. Ja, dat wist de millennial, ik denk millennial. Ja. Maar dat kritisch denken, dat zit ingebed in die generatie wat mij betreft. Dat wordt er met een paplepel ingegoten. En als ze volwassen zijn, ja, dan gaan ze dus ook de structuren die in de samenleving zijn zoals ze zijn, die gaan ze aan de kaak stellen, wat mij betreft. Ja. Hey, er spelen dus nog volle meer zaken. Want ja, ik kan me vaststellen, je zit in Toppenhuis, een Bitgemolen, Wommels, de Lemmen, Kortse Tillen, Bolze, Dokkum, Gautum, Huddegriep. Je komen echt in dwarpshuizen waar misschien mensen zitten van een jaar of 60, 70, 80, die je dan nooit bij stilstaan hebt. Van speedmem of speedhuid of wat dan ook te wezen. Hoe neemt die mensen dan maar in het thema? Daar ben ik toe opgeleid. Dus ik kan het ook maar heel hoe breed wordt het in die zin voor hun hek? Nou, wij hebben een paar mensen van die generatie hebben we al in de doorlopen gehad. En die hebben de tranen in de ogen. En die zeggen, ik heb zelf kinderen. Ik heb 20 jaar geleden kinderen uit huis gezet. Dat ze 20 waren en dat het allemaal goed is. Zo klaar ermee. Nee, dat ging allemaal heel goed. Maar die zijn al eventjes ouder af. En die hebben daar nooit bij stilgestaan. En dan komen... En waar zit dan de ontroering in het stik? Dat ze zeggen, nou, dat wie dan echt wat meer rekken?
Nou ja, dat zijn de thematieken die daar worden besproken. Spijtmoederschap, wensouderschap. Maar kun je een voorbeeld nemen van een scène die van de Vios die de zeel... daar gebeurt het. Ja, op een gegeven moment ontploft de bom bij Anna, mijn collega. Die is mijn moeder aan het spelen om mij te helpen iets op te om mijn trauma op te lossen. En die verliest zichzelf daar zo in dat ze uiteindelijk niet meer haar moeder speelt, maar haarzelf wordt en daarin zegt: ik wil een abortus. Zo. Ik wil het kind kwijt. Ja, dat komt dan on. Behoorlijk, ook bij mij iedere keer. Ja, ik zorg ik als het erover vertelt, dan denk ik, dat is een moment. Ja, zeker. En wat maakt het dat zo intens? Dat ziet dat die beslissing komt. Ja, ik weet het niet. Het is als je dat... Sowieso is het een besluit voor een vrouw, denk ik, dat is zo intiem. Dat is zo breekbaar. En altijd moeilijk, denk ik. Altijd moeilijk en ook altijd wat meer achter gesloten deuren. Dat is niet heel erg out in the open meestal, zo'n keuze, zo'n beslissing. En hier is het zo op een toneel in iemands gezicht. Nou, we zitten hier aan tafel natuurlijk. Dit verhaal wordt nog verteld. En jouw verhaal, van, ik heb daar 1,5 jaar heb ik daar heel veel last van gehad dat het misschien nog niet kon. Ja. Dat botst dus ook constant in deze voorstelling. Ja, dus er komen echt heel veel verschillende kleuren van dit onderwerp aan bod. Dat vind ik heel mooi. Ja, en tot nu toe, inderdaad, wat Ben al een beetje zegt, hebben we zo ongelooflijk veel mooie reacties en gesprekken heeft het opgeleverd na afloop. Dat ik echt, dat mij ook heeft geraakt eigenlijk al. Er was een vrouw die met tranen in de ogen stond en zei van... toen ik mijn eerste kind in mijn handen had, voelde ik helemaal niks. En ik voelde me zo schuldig. En later is het wel gekomen. Maar dat had ze weer helemaal herbeleefd eigenlijk door de thematiek van de voorstelling. Dat vond ik wel heel bijzonder eigenlijk. Ja. En dit is voor je natuurlijk ook weer een nieuwe uitdaging. Je wil graag spelen 20 maatschappelijke thema's die het spelen misschien wel onder de ondergroen omheen te brengen. Wanneer is het dan slagen? Dat iedereen nog een uur bloot zitten en misschien tragicomisch zijn verhalen deelt? Nou ja, als ik zeg wat er de oude 2 jaar bad is, we hebben nu 2 try-outs in Wergeer, dan mensen komen eruit en die willen reageren. Dat slag het net altijd meteen, zeker net maar een voorstelling zoals dit. En dan giet er iets iepen. Dus mensen vertellen hele persoonlijke verhalen, heel mooi, moeilijk, maar dingen. Ja, weet je, normaal ik net samen naar vrij, want het kan ik wel heel gevoelig wezen. En dus, dat is voor u altijd dat doet, maar de meesten. En dan is het inderdaad van de leeftijd maakt het eigenlijk ik net uit. Het bijen of net maakt het ik net uit. Want iedereen helpt er wel iets uit. Want iedereen heeft wel een familie met misschien een broer of zus of een huid of mem of een paak of beppe. Dus er zit zoveel in dat iedereen helpt er wel iets uit. En op de ene of andere manier, hoe het nauwelijks zet het aan of mensen gaan helemaal iepen maar hun eigen persoonlijke verhaal. En dat vind ik zo bijzonder. Dus voor de eerste keer, Benno, dat is er bij P20 spelers. Dan voelt hem dadelijk zo'n stek. Was je dat, hè? We vernemen het wel dat het iets maar die doet. Hoe heeft de zin in? Want je bent nogal aan het op vaststelling zonder het wand. Het is een rondreizend circus. Op zich is dat tour is altijd, dat hoort erbij. Ik heb het al een paar keer wel gedaan. Meer Midden-Nederland, Zuid-Nederland veel. Dan wist je al van het zuidelijk toneel dus. Ook. Ja, daar is hij. Precies. Maar dit is de eerste keer in het Fries. Ik klink niet Fries, maar ik ben wel Fries. Heel erg Fries. Dus dat is voor mij het allerleukste. Hoe komt Zuid-Friesland bedoeld? Heerenveen, ja. Oh, Heerenveen. En praat ik Fries in de voorstelling? Ja, is. Anna Raadsveld ook? Ja. Hebben ze heel hard op aangewerkt. Ja. Om dat ook een beetje lekker klinken te laten. Ja, dat dacht ik wel. Dat ik bedoel, je zit in de pijn, en je zit in Nes en die Diehouwer, Jestevjeren. Dat moet ook wel wat dicht bij de mensen komen. Ja. Laatste vraag voor jou, Mara, want ook voor jou de eerste keer. En hier in het Friese. En dan meteen zo'n verhaal naar voren brengen. Had je dat verwacht dat hier kan? Of hoe kijk je daarnaar? Tot nu toe de doorlopen en we hebben 2 try-outs gehad. Ik ben eigenlijk tot nu toe heel positief verrast door het Friese publiek, moet ik zeggen.
heel geconcentreerd, heel goed luisteren. En dus heel veel gesprek na afloop. Ook gewoon in groepjes na blijven praten. En alles op de inhoud. Dat heb ik eerlijk gezegd nog niet, denk ik, zo meegemaakt. Dus dat belooft wat. En dat vind ik heel mooi eigenlijk. Leuk om te horen. Ja. Dat wij zo'n mooi Fries publiek hebben. Als Heel fijn publiek. Als er een keer terug in bent, Yes. dan lullen ze de heren van die kop af. Hey Mike, we zijn hartstikke klaar. Nog 10 seconden. De première is... 11 oktober in de Harmonie. En binnen nog kaarten voor? Of, Daar hebben nog maar een peerkaart. Maar voor de rest kiest gewoon bij PN20. Ja, op de website. Ja. Dan krijgt er safvolle van waarom een tragicomedie over het Speedmem, Weenskorden en Grut brengen. Bedankt. Dit weer op en uit alweer. Het weekend staat voor u voor de door. Ik weet net wat je maar hier door, maar de tips die we doen hebben. Maar maak er een prachtig weekend van. En onthoren weekend. Doeg. Doeg.